In 1941 werd aan het Friese baggerbedrijf Krikke te Oude Haske baggermolen Vooruit geleverd door machinefabriek Holthuis in Veendam. Toen een van de vele kolengestookte emmerbaggermolens in Nederland. Nu is de Vooruit de laatste. Je ziet grote emmers aan de door stoomkracht aangedreven emmerladder naar boven gaan. Eén voor één scheppen ze bagger van de bodem en dit mengsel van modder, zand en water kiepen ze boven in de emmerbok in een stortbak. De stortbak loost de bagger via stortgoten in één van de 2 baggerbakken die langs zij liggen en die om beurten worden gevuld. Eenmaal vol brengt een sleepboot ze naar een stortplaats. Hier een blik op de ladderbok op het voorschip, waar de emmers onderdoor lopen. De emmerladder hangt aan die bok met stalen kabels, waarmee de baggerdiepte is in te stellen. De Vooruit is een U-vormig ponton. De uitsparing waar de emmerladder doorheen loopt heet emmerbun. De maximale baggerdiepte van de ladder was in te stellen op 7 meter. De Vooruit was met stalen kabels aan 6 ankers verbonden, zoals op deze afbeelding te zien is. Met behulp van stoomlieren werd de baggermolen door de boeglier steeds iets vooruit getrokken en daarna door zijlieren zijwaarts, snede na snede. De baggermolenverhalen heet dat. We zijn nu trouwens in het magazijn, waar alle benodigde reserveonderdelen, onderhoudsmiddelen en brandstof zijn opgeslagen. In de machinekamer brengt de stoommachine 2 drijfwielen in beweging. Daarover lopen brede leren drijfriemen tot helemaal bovenin de emmerbok, die daar de emmerladder laten draaien. Eenvoudige techniek, maar doeltreffend. In 1796 was in Frankrijk de eerste stoombaggermolen gebouwd, naar een ontwerp van James Watt. In 1824 deed deze in Nederland zijn intrede. Krikke kocht zijn eerste baggermolen in 1904, een tweede rond 1920 en de Vooruit in 1941. De Vooruit was representatief voor baggermolens die ook elders in Nederland dienst deden. Hun betekenis lag vooral in de uitvoering van grootschalige werken in de natte waterbouw, in opdracht van waterschappen en overheden. De Vooruit baggerde in de Noordoostpolder en in de Friese wateren. In 1991 ging de Vooruit met pensioen en raakte in verval. Gelukkig werd de Vooruit van de sloop gered door het besef van de sociaal-economische betekenis van dit type baggermolens voor de ontwikkeling van Nederland en de grote cultuurhistorische waarde. Deze industriële beauty kwam in 2005 naar het Stoommachinemuseum. De stoomketel en machines zijn sindsdien gereviseerd en gerestaureerd. De schoorsteen en het lierhok vervangen, er is een kraan geplaatst, de elektrische installatie is vernieuwd, de emmer en ladderbok zijn gerestaureerd, evenals de scheepshuid. En het interieur en exterieur zijn geverfd. De restauratie is nog niet voltooid. Maar dankzij de grote inzet van vrijwilligers en bijdragen van bedrijven die soms een deel van hun diensten of materialen kosteloos leverden, is de Vooruit weer onder stoom. Baggerwerk was zwaar, een bestaan zonder luxe. Tel daarbij op het werk aan dek in de buitenlucht, de hitte in het ketelruim, het krappe verblijf van de 4-koppige bemanning, aanhoudend geraas van machines, geknerp van baggeremmers en kletterend water. Het dwingt respect af voor alle baggeraars die de Vooruit 50 jaar gaande hielden. In alles ademt de kolengestookte Vooruit nog de sfeer van toen. Beleef het zelf. We heten je graag welkom aan boord. Kan dat om wat voor reden niet, dan kun je de Vooruit ook virtueel bezoeken. Op de website van het Nederlands Stoommachinemuseum in Medemblik vind je diverse virtuele tours, waaronder 1 tour door de baggermolen voor volwassenen en 1 educatieve voor kinderen.
en wie de handen uit de mouwen wil steken als vrijwilliger om te helpen dit unieke erfgoed te behouden, meld je aan en bespreek de mogelijkheden. Een stoomgoed tot slot.